miembros de prensa, bom dia para uma conferência de prensa especial para motivo de visita e reunião que nos a sostener com o ministro de Relações Exteriores de Reino, senhor Frans Timmermans. Permiti-me um rato para over na holandês, apesar que o ministro Timmermans está dominando met keer mais de 7 idiomen, toch... Ik kan het wel verstaan. Ja, dat... Het is voor ons een hele eer, minister Timmermans, dat wij u op bezoek hebben. We hebben goed overleg gevoerd tussen de minister-presidenten en de minister voor Buitenlandse Zaken voor het Koninkrijk in Sint Maarten. Hebben wij een goede afspraak gemaakt over hoe wij samen het buitenlandse politiek van het Koninkrijk kunnen invullen op een manier dat het in voordeel is van het Koninkrijk, van alle delen ook van het Koninkrijk. Soms, omdat wij ook zo geografisch verspreid zijn over de wereld, liggen misschien de belangen en de accenten soms verschillend. En het is dan ook goed om te kijken hoe de landen kijken naar de relatie met de landen in hun buurlanden en om dat ook mee te nemen in het beleid voor het Koninkrijk. We hebben zeker de laatste jaren kunnen ervaren dat Nederland en de minister van Buitenlandse Zaken voor het Koninkrijk dat ook doet. En we zijn zeer ingenomen met de manier waarop wij de laatste jaren ook samen met Buitenlandse Zaken. En ook vooral wil ik vanochtend ook benadrukken, omdat er dan soms andere geluiden zijn, over de rol van de ambassadeurs van het Koninkrijk in de diverse landen. Wij hebben als Aruba niet anders ervaren gedurende de laatste jaren dat de ambassadeurs zich enorm inzetten, niet alleen voor Koninkrijk en voor Nederland, maar we hebben heel specifiek meegemaakt in zeer moeilijke en uitdagende tijden voor Aruba. Zoals ik dat vaker ook hier heb gezegd, dat de ambassades zich hebben ingezet voor Aruba. Toen wij een uitdaging hadden met de raffinaderij in Brazilië, in China, in Colombia, in alle delen van de wereld, in Venezuela, hebben de ambassadeurs van het Koninkrijk zich ingezet voor Aruba. Ik heb zo vaak een beroep gedaan op ambassadeurs. Die hebben de telefoon opgenomen en agenda's gemaakt voor mij, alsof het minister Rutte zelf zou zijn geweest. Dus wij zijn daar bijzonder blij om. We hebben samen met u het bezoek kunnen afleggen aan Colombia en Venezuela. Ook gezien hoe dat samen optrekken zeker deuren opent voor ons. Maar ook voor Nederland. En het is die partnerschap waarin wij veel toekomst zien. Gedurende deze dagen hebben we naast overleg in Sint Maarten ook bilateraal overleg gevoerd met minister Timmermans. Er zijn een paar onderwerpen die heel specifiek voor Aruba aan de orde zijn gekomen, die ook voor ons heel belangrijk zijn. En Buitenlandse Zaken en minister Timmermans kan daar een zeer belangrijke rol in spelen. Dat zijn de EMA-conferentie op Aruba in oktober. We hebben samen met Buitenlandse Zaken vorig jaar de eerste Europe Meets Americas Conference georganiseerd. Er zijn vele bedrijven gekomen vanuit Nederland en vanuit Zuid-Amerika. We hebben ook afspraken gemaakt. Uit die afspraken zijn er ook concrete resultaten gekomen. De verdere uitbouw van de relatie met KLM en met Schiphol is een resultaat daarvan. De MOU met Shell om te kijken naar de mogelijkheid van een LNG-hub Aruba is daar een concreet resultaat van. En we hopen deze weken en maanden daar meer inhoud aan te kunnen geven. Ook de eerste aanwezigheid van de scheepvaartschool van Rotterdam op Aruba is ook een gevolg van de EMA en diverse conferenties die daarna gevolgd zijn waar Aruba gekozen is, zoals de biofuel evenement op Aruba, zijn allemaal een resultaat van die samenwerking. Dezelfde duurzame agenda staat weer centraal bij de volgende EMA en de volgende Green Conference. En we hebben uitgebreid met minister Timmermans gesproken over hoe we de relatie die wij
nu de laatste jaren hebben ingevuld als een win-win kans voor het Koninkrijk, met dit soort momenten een extra push kunnen geven. En we waarderen enorm de manier waarop de minister en ook Buitenlandse Zaken zich heeft opgesteld ten aanzien van deze win-win kansen voor het Koninkrijk. Dus ik wil het niet te lang maken, het woord aan u geven. Zij zien mij regelmatig, u zien ze minder. Dus ik denk dat het misschien goed zou zijn om u ook een kans te geven om met de Arubaanse pers te spreken en ook wat vragen te beantwoorden. Hartelijk dank. Met plezier. Dank u wel, minister-president. Dames en heren, goedemorgen. In de eerste plaats zou ik minister-president Eman, zijn regering, maar via hen ook alle Arubanen willen danken voor de bijzonder gastvrije manier waarop mijn delegatie en ik hier zijn ontvangen. Het is altijd een plezier om op Aruba te komen. Het is voor mij nu de derde keer in een jaar tijd en iedere keer weer krijg ik energie van het enthousiasme waarmee Aruba de toekomst omarmt, waarmee Aruba ook haar ambitie tentoonspreidt ten aanzien van een toekomst die gebaseerd is op een duurzame samenleving, op groene economie, op handelsrelaties met de wijde omgeving. En dat biedt enorm veel kansen en ik wil als minister van Buitenlandse Zaken ook van Aruba mijn best doen om die kansen maximaal te benutten. Het is mooi om te zien dat Aruba voor Europeanen een poort naar Latijns-Amerika kan zijn en voor mensen uit Zuid-Amerika een poort naar Europa kan zijn en voor allemaal een ontmoetingsplek tussen de beide continenten kan zijn. Als je hier bent, dan voel je als Europeaan in een deel van Latijns-Amerika met een Europese twist. En ik merk dat als Latijns-Amerikanen hier zijn, zij vaak het gevoel hebben in Europa te zijn met een Latino-twist. Dus het is van beide kanten, denk ik, gunstig. Wij willen die kansen ook benutten in de komende jaren. Inderdaad staan de ambassadeurs van het Koninkrijk der Nederlanden, ze zijn ambassadeurs van alle vier de landen van het Koninkrijk, klaar om ook Aruba te helpen de ambitie waar te maken, de kansen te grijpen. Het is one happy island, omdat mensen ook vertrouwen hebben in de toekomst, mensen ook denken dat er voor Aruba kansen liggen. Aan onze taak in het Koninkrijk om die kansen ook maximaal in te vullen. Het is ook niet voor niks dat minister-president Eman het Koninkrijk als geheel zal vertegenwoordigen op een conferentie die zich wereldwijd zal buigen over de specifieke problematiek van eilanden, kleine eilanden. En daar is ook een teken van onderling vertrouwen tussen Aruba en Nederland. En overigens het hele Koninkrijk, want ook de andere landen in het Koninkrijk zien minister-president Eman graag als hun delegatieleider. Het is ook blijk van onderling vertrouwen dat we de diplomatie, het buitenlands beleid, op deze manier samen vormgeven. En ik verheug me erop dat in de komende jaren steeds meer te doen. Ook over ontwikkelingen in deze brede regio elkaar goed te informeren, de informatie te betrekken die op Aruba aanwezig is, de informatie aan te leveren die in Nederland aanwezig is. En zo maken we elkaar sterker. En nogmaals, mijn dank is groot aan minister-president Eman en zijn regering en aan alle Arubanen voor de hele plezierige samenwerking tussen onze landen binnen het Koninkrijk. Dank. Vragen? Aruba die krijgt of ik denk misschien al een nieuwe Venezolaanse consul. Deze persoon hier is in ieder geval in de Verenigde Staten omstreden vanwege zijn vermeende banden met de FARC. Wat is het standpunt van Buitenlandse Zaken en het Koninkrijk over de aanstelling van deze consul? Ik weet niet of er al een agrément is aangevraagd op dit moment voor een consul-generaal uit Venezuela. Wij wachten daar nog op, maar het is voor ons als Koninkrijk ontzettend belangrijk dat Venezuela hier goed vertegenwoordigd is. Ik weet dus niet om welke persoon het zal gaan, maar het is in ieder geval mijn streven om ervoor te zorgen dat er zo snel mogelijk een consul-generaal is. We hebben in de afgelopen jaren ook veel profijt gehad van
de huidige consul-generaal die goed werk heeft geleverd. En we willen graag ook vanuit Nederland gezien op die voet doorgaan. Venezuela is voor ons een ontzettend belangrijk buurland. Venezuela gaat door een hele moeilijke periode heen, maar ook daar komt men wel weer overheen. En dan is het nog steeds een ontzettend belangrijk buurland van het Koninkrijk. En wij willen in die relatie blijven investeren. Ik ben niet voor niks in het afgelopen jaar 2 keer in Venezuela geweest. Ook 2 keer met minister-president Eman, ook als onderdeel van de Koninkrijksdelegatie. En wij zullen in die relatie blijven investeren. En we hopen dat er snel ook een consul-generaal komt. Maar wie dat is, weet ik op dit moment nog niet. Wie heeft de laatste woord voor een nieuwe consul? Nederland of Aruba? Dat is een koninkrijksaangelegenheid en daar komen we in het koninkrijk altijd goed samen uit. En uiteraard gaat dat in onderling overleg tussen Nederland en Aruba binnen het koninkrijk. Bestaat er nog visa voor mensen uit Colombia? Ja, er zijn nog steeds in Europees verband, het Schengen-verband, visumvereisten voor Colombianen die naar het Schengengebied en ook in het Caribisch gebied willen reizen. Spanje heeft het initiatief genomen om daarvan af te stappen. Nederland heeft daar positief op gereageerd in de Europese Unie. Wat er nu gaat gebeuren is dat er een assessment komt, een analyse komt, wat de voor- en de nadelen zouden zijn van zo'n stap. In oktober zal dat assessment beschikbaar zijn en dan zal de Europese Unie bekijken hoe we hiermee verder omgaan. En we hebben vanochtend ook afgesproken, de minister-president en ik, dat we hierover zeer nauw contact zullen houden tussen Aruba en Nederland, zodat de belangen van Aruba bij een eventuele beslissing ook duidelijk worden meegewogen. Minister Timmermans, zijn er mensen voor wie hier op Aruba uitlevering zijn gevraagd naar andere landen? Is mij eerlijk gezegd niet bekend op dit moment. Nee. Mas preguntas? Ja, ik heb een hele andere vraag. Mevrouw. U staat bekend om uw vaderheid. Hoeveel vaders heeft u? 6, geloof ik. Of 7. Dus wil u daar, ja, Russisch, Portugees, Nee, Portugees niet. Nee, wel Italiaans. Ja. Wil u daar niet een appartement aan? Het zou ik fantastisch vinden. Wat ik merk is, omdat ik Italiaans en Spaans spreek, dat ik jullie heel goed kan verstaan. Maar ik voel me niet zelfverzekerd genoeg om ook iets terug te zeggen. Ja, bon dia, dat lukt nog wel. En Mashi danki ook nog wel. Maar ik denk als ik hier vaker kom, dat vanzelf steeds meer terug kan zeggen. Maar ik ben al heel blij dat ik u heel goed kan verstaan. Maar wat ik daaraan kan toevoegen is ook als we Nederlands spreken, verstaat hij ons goed. Want dat is niet altijd zo. Ja, voor Limburger niet vanzelfsprekend. Maar, Nog even terug op, naar Venezuela. We zijn nog altijd bezig met het zoeken naar een nieuwe koper voor de raffinaderij. Daar is een eigen eigenaar mee bezig, daar is er ook mee bezig. Maar daar heeft Nederland ook actief aan bijgedragen. Wat is de staat daarvan wat dat betreft? En op welk punt zijn we, zou er zeg maar, op een gegeven moment besloten moeten worden van, jongens, heeft geen zin meer? ja, dat is natuurlijk een zaak van het bedrijf zelf en van Aruba. Het enige wat ik vanuit Nederland aan toe kan voegen is dat wij in het afgelopen jaar, sinds ik minister ben, nu 1,5 jaar, heel erg ons best hebben gedaan om aan Venezuela te laten zien dat wij een sterke en betrouwbare partner willen zijn, long term, met Venezuela. En dat met name op dit vlak van de economie, en daarbij is bij Venezuela de energiesector natuurlijk altijd snel heel belangrijk, het Koninkrijk graag een goede partner wil zijn. En daarom hebben we ook een Memorandum of Understanding met Venezuela getekend. En op basis daarvan is mijn indruk dat er ook weer goede gesprekken mogelijk zijn, ook tussen Arubaanse bedrijven en Venezuela, ook in deze sector. Maar wat dit betekent voor de keuzes die een bedrijf zal maken of die de raffinaderij zal maken, daar wil ik absoluut niet intreden. Dat zijn denk ik vooral bedrijfseconomische besluiten. Misschien kan ik misschien daaraan toevoegen dat de laatste bezoek die wij hebben gehad met koning en koningin en de minister ook weer vanuit Nederland en het Koninkrijk enorm
bijdrage is geleverd om de aandacht te vragen voor Venezuela, voor de ontwikkelingen op Aruba en de kansen op Aruba. Uiteindelijk is het toch een materie, zoals de minister terecht zegt, tussen een Valero en een toekomstige partner. We hebben zelf het gevoel dat met elke dag dat voorbij gaat, dat de kans voor het traditionele niet heel sterk toeneemt, maar er wel nieuwe kansen ontstaan. En dat wij ook daar tegenover positief staan om te kijken van hoe kan je met zo'n faciliteit een nieuwe invulling geven om de toekomst ook iets meer in pas te brengen met het meer duurzame visie van Aruba. Dus elke ontwikkeling heeft zijn uitdagingen, maar heeft ook zijn kansen. En we zien in deze ontwikkeling ook heel mooie kansen, waar ook weer de expertise van het Koninkrijk een belangrijke rol kan spelen. Als slot, wij hebben met veel belangstelling gekeken naar de ontwikkeling van Nederland binnen de Europese Unie gedurende de laatste jaren. Aruba heeft ook nagedacht over hoe we onze positie kunnen versterken binnen de Europese Unie. We hebben gekeken naar opties, UPG, LGO. En ik moet zeggen dat met weer goede medewerking van de Buitenlandse Zaken, dat wij de laatste maanden met een akkoord over het nieuwe opzet van de LGO zeer tevreden zijn. Er wordt gekeken naar de LGO's een beetje vanuit het optiek dat men keek naar de UPG's. Dat het strategische partners zijn, niet alleen maar hulpbehoevende landen of regio's die een of andere ontwikkelingshulp nodig hebben, maar met een bredere visie van wat betekent het hebben van posities dichter bij andere markten voor Europa en hoe kunnen we daar een strategische invulling aan geven. En het is die strategische visie die we misten bij het oude LGO-regime en die we nu wel weer zien. Wordt gesproken over innovatie, wordt gesproken over duurzame ontwikkeling, wordt gesproken over strategische meerwaarde van onze gebieden voor Europa en omgekeerd. Dus daarvoor ook onze dank, want het heeft wel het een en ander gevergd om die LGO-constellatie te veranderen van wat het was naar iets dat meer perspectief biedt voor de toekomst. Masha danki, di prensa, tenodo occasion. Dankjewel, tot ziens. Oké, tot ziens.